Mijn naam is Kwee Chu Hao. Kwee is mijn achternaam, staat vooraan. En omdat ik ook van Chinese afkomst ben, hou ik ook de traditie aan om mijn achternaam vooraan te zetten. Ik ben de zoon van Letty Kwee. Letty Kwee heeft een boekje geschreven, een babyboek van mijn zus. Mijn zus die op 12 augustus 1945 is geboren. Dat boek heb ik in handen. Heb ik ook in bruiklijn gegeven aan het Rijksmuseum. Omdat daarin met name ook het gewone leven in Indonesië tijdens die periode is beschreven. Het babyboekje is een uitgave van de Nederlandse Vereniging van Huisvrouwen in Batavia. Het is dus duidelijk een Nederlands geënt boekje. De plaatjes zijn van blonde baby's. En ja, dat zomaar in feite nog in de oorlogstijd nog te verkrijgen was. En het is niet een one-off, het zijn er meer. Want mijn ouders hebben er 2 gekregen. Eentje die dus gebruikt is voor mijn zus. En een ander die later voor mij gebruikt is. Waarbij mijn vader dus de tekst van babyjaren in Indië heeft gewijzigd in babyjaren in Holland. Er zijn dagelijkse dingen bijgehouden. Met name waarin de feesten van mijn vader, wat hij deed. Want hij was gek op sate kambing, een andere kambing. Dus het was altijd een of andere wijze om kambingfeest te vieren. Zoals mijn moeder dat omschreef. Voor de rest natuurlijk de gebruikelijke dingen van als kind. Hoe groot word je, hoe zwaar ben je en je ziektes, je probleempjes, je buikpijnen. Maar over proclamatie of de capitulatie is niks geschreven. Wel, wat heel belangrijk was om te zien, dat er 1 of 2 puntjes waren waaraan dus de oorlog werd gerefereerd. Eén daarvan was dat mijn vader, zoals mijn moeder het beschreef, zei dus dat mijn zus een engel was, een vredesengel. Want de capitulatie was net geweest. En dat hij beschreef dat heel graag zou willen zien dat zijn broer, waarvan niemand wist waar hij was, ooit zou terugkomen. Zijn broer bleek piloot te zijn en in Australië gelegerd en kwam ook inderdaad weer terug. Mijn moeder omschrijft dus het dagelijkse leven. En dat is dus heel normaal. Gaat naar een dokter toe, alsof er gewoon niks gebeurt. En ja, het is natuurlijk heel gek om te bedenken dat waar mijn moeder in het ziekenhuis ligt, dat er 1 kilometer verderop de proclamatie is. En er niks van weet. Het is toch wel bijzonder, vind ik. Wat ook in het boek staat is dat op 1 januari 1946, dus in feite nieuwjaarsdag, daar ook aan de oorlog wordt gerefereerd. Met name dat daar door het knallen mijn zus door mijn moeder onder de babytafel werd gelegd. Omdat iedereen natuurlijk graag het nieuwjaar wil vieren met knallen. Dat gebeurt natuurlijk ook met pistools, geweren. En daarbij ook bang waren dat daarmee ook met kogels verwond zou kunnen raken of eventueel gedood. Dus dat was dus echt zoeken naar schade. Want ja, een knal kan net zo goed een geweerschot zijn. De Chinezen in Indonesië werden met name tijdens de oorlog ook door de Japanners gezien als dus collaborateurs van de Nederlanders. Velen werden dan ook opgesloten. Ik denk dat daarna ook tijdens de revolutie weer dus de Chinezen ook weer gezien zijnde als collaborateurs van de Nederlanders, dat ook het nodige te lijden hadden. Mijn vader heeft daar nooit over verteld over de reden waarom hij naar Nederland ging. Of dat nou kwam door het geweld wat tegen de Chinezen werd gebruikt. Ik kan me wel voorstellen dat natuurlijk als je een beurs hebt gekregen, dus, en je ziet toch wel dat in je omgeving dat het toch nog wel wat rumoerig is, dan je denkt, nou, misschien is het wel goed om daar gebruik van te maken om in een wat rustiger vaarwater te zitten. Maar uiteindelijk heeft hij wel gekozen om naar Indonesië terug te gaan. Alleen pas toen hij ontdekte dat je als Chinees toch wel
belaagd werd, dat hij dan zich gekozen heeft om toch in Nederland te blijven. Het is ook hier, denk ik, een les, omdat hier een koloniale strijd is geweest van 350 jaar. Waarbij het een behoorlijke onderdrukking is geweest. En waarbij Nederland natuurlijk erg veel geprofiteerd heeft van Indonesië. Van de rijkdommen van Indonesië.